van de huren we toch bij. Wie is het mogelijk? Wie is het mogelijk? Mossen kieken, wie welieke, wie familie. Hestig en zachte G, dan wist ik net wie wij. Dat is geen toeval, maar geluk, dus ben maar blij. Leef nu, leef Limburg, leven Vastenovestied, ik houd van dich. Hoor mich, uit Limburg, maar Limburg, nee, doet mich. Dat is onmogelijk, geheid onmogelijk, Vastenoven viel bij mij en dich. Kom ik wie verwacht, in de late nacht, toes bij mine sis, heb er niet op mij gewacht. Blik hij op een joets, pak mij eine poets. Wij zijn zo verschillend dat het moet. Maar eindelijk hebben wij hetzelfde wie gij. De Vasteloven schiphol van de huren.